De EWT is al 4 dwaande een tjestregeling van de groen te krijgen tussen Haas en Skilge, jonker rederij Doeksen. Ik help je wel even. Maar ze willen, zo zeggen ze, aan alle kanten structureel werken. Uit zo'n 3400 e-mails die de rederij anoniem kreeg had, zo blijkt dan dat ambtenaren in Den Haag en Doeksen er alles aan doen om nijkomers te houden. Over bijvoorbeeld een huurcontract van ons, terwijl wij dat huurcontract nog niet eens hebben. En de andere partijen al inzage hebben in hoe dat soort zaken dan even geregeld moet worden. Nou ja, zo kan ik nog wel even doorgaan. Het is eigenlijk een samenspan van je welste. Voor de inkomsten die de EWT misrent, wil de rederij een skeervergoeding van 12 miljoen ha. Van Doeksen, de gemeente Skilge en Rijkswaterstaat. Ontvreed hadden de partijen de tijd erop te reageren en nu stapt de rederij naar de rechter. Krijgt dus de andere partijen wie is het Doeksen de claim aan, zal de directeur Paul Mellers in een verklaring weten. Wij staan uiteraard volledig achter onze eigen veerdienst. Dat zal niemand ons kwalijk nemen. Onze concurrent wist helemaal waar het destijds aan begon en we begrijpen dan ook niet goed waarom ze nu van deze praktijken gebruik maakt. De praktijken die hier vandaag de dag tentoongespreid worden, dat je dat in Italië of in Congo verwacht, maar zeker niet tussen Harlingen en Terschelling. Dus wat dat dan gaat, vind ik het triest dat het zo moet. Maar wij willen eigenlijk zo snel mogelijk het mooie schip wat hier achter ons ligt in de vaart hebben en heen en weer varen, want daar willen we graag voor staan.